Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er dit jaar al 3 mensen zijn overleden aan dengue. Dat wordt bevestigd door epidemioloog mevrouw Yaskara Halabi. Daarnaast zijn er 20 personen opgenomen in het CMC. Hoewel de huidige situatie zorgwekkend is er volgens haar geen reden tot paniek. De slachtoffers zijn jonge mensen. In het algemeen stelt de epidemioloog dat mensen met onderliggende aandoeningen vatbaarder zijn voor de ernstige gevolgen van een dengue-infectie. De bevolking van Curaçao is niet in hele goede staat qua gezondheid. Denk onder meer aan de vele gevallen van obesitas, diabetes en dergelijke. En dat maakt ons kwetsbaarder voor een ziekte als dengue, aldus Halabi. Later in deze uitzending hebben we een gesprek met de epidemioloog. Het aantal van 3 overleden mensen is in die zin hoog. En de laatste keer dat Curaçao in de ban was van een grote uitbraak is al meer dan 10 jaar geleden. En dat was in